Studio Tele in Münstergeleen is gestopt met opnames. In deze studio in de historische Karelhoeve zijn sinds 1975 duizenden platen, cassettes en cd's opgenomen met vastelovensliedjes, revues, koorzang en operetten. De arrangementen van Jan Tele hebben een zeer eigen karakter en bepaalden vele decennia de typische klank van de LP's en cd's van nogal wat vastelovensverenigingen in Limburg. We brengen een afscheidsbezoek aan de Karelhoeve in Münstergeleen. Geschrutse meisje, kijk ze die aan. Zuid wie ze lachen die aan. Die mulcheren zijn toch een putje werd. De ruimte waar we hier in de studio zitten. Dit is het ontvangszaaltje. Dit is een café, een oude kroeg. En hier komen de mensen binnen. Wat is hier de bedoeling van, dat ze hier binnenkomen? De bedoeling is dat ze hier binnenkomen, dat ze dus op de eerste plaats begroet worden in de studio. Dan krijgen ze een korte verbale inleiding van wat hun te wachten staat en wat ik van hun verwacht. En wat ze van mij mogen verwachten. Een beetje grappig, met hier en daar een slik ertussendoor. Ze krijgen een kop koffie aangeboden. En de prestatie daarvoor die moet beloond worden voor mij. Dat ze even met mij aan de piano repeteren. Dus dat oefenbandje, dan zeg ik tegen de mensen. Het oefenbandje wat jullie nu thuis gehad hebben, 4 weken van tevoren. Dat neem ik aan dat jullie goed gerepeteerd hebben. En dat gaan we nu aan de piano doen. Het was voor jou ook een soort controle. Absoluut. En als het niet ging, dan oei. Ach. Nee, dan heb ik de pest in. Hoeveel Limburgers hebben hier bij jou in de piano gestaan? Oh, ja, dat kan ik niet tellen. We hebben van de week net de muzikanten geteld. Ik geloof die hier gespeeld hebben, hè, sinds 1975. Ja, we zijn eigenlijk aan de 1000 gekomen. Oh, je bent nog niet in het pakken, Manu? Nee, ik ben het nog even aan het klaarzetten. Want ik moet nog 1 klus afmaken. Ja, en dat is, die klus die is gestopt op 16 maart. Toen hadden wij nog opnames voor de Passiespelen van Tegelen. En daar moesten we mee stoppen, want er mochten geen mensen meer verzamelen. Nu zitten we met iPads waar je gewoon heel makkelijk je eigen muziekjes al op kunt maken. En waarom is dat concurrerend voor een studio zoals deze? De mensen die thuis heel veel plezier hebben met produceren, en dat is heel erg leuk, die komen niet naar de studio of die komen net voor dat laatste kleine beetje naar de studio. Dat zijn geen complete producties meer zoals 20 jaar geleden. Er speelt geen enkele muzikant meer. Dat gaat allemaal met een computertje automatisch. Daar wordt een basgitaar ingeprogrammeerd, een kunstmatige basgitaar, een kunstmatige accordeon, een kunstmatige... Alles is kunstmatig. Zo, dan moeten we die 2 microfoons nog eventjes op de plek steken waar ze zitten moeten op het kanaal van mijn mengtafeltje. Oh, dat is al allemaal voorgestoken, zie ik. Die heb ik niet nodig. En wij verkochten dus ook de eindproducten, de cd's, met het drukwerk en alles erbij, 1000, 1500, 2000. En die verkochten ze aan het publiek. En daarmee verdienden zij het budget voor het volgende seizoen. Dus die klanten, die konden niks meer verkopen, omdat er geen cd's meer werden gemaakt. En er kwam ook dus geen budget meer voor. Het zal stil zijn hier. Ja, de speakers hebben nu al een tijdje niet geklonken en dat zal voorlopig ook niet gaan gebeuren, nee. Maar hier is, wat is hier veel muziek in deze ruimte geweest. We hebben heel veel plezier gehad. We hebben ons ook soms, in de haren gehad vanwege vermoeidheid. Hè? Oh. Ja, dat mag je best vertellen. Het gebeurt overal hoor. De kinderen ertussendoor die ook puberen gingen. Jan altijd met de muziek bezig, dus het was soms een beetje voor mij een beetje eenzaam. Want ik moest het er en bij doen. Maar eigenlijk ben ik best trots op mezelf. Mocht je zijn. Ben je ook een beetje trots op ons? Ja. Kijk eens toch.
kijk eens daar, daar is de lange Jan. Dat is de langste man die over hele kijken kan. De lange Jan, de wilde. Ik vind Wilke Nieper eigenlijk in Limburg de beste interpreet. De beste vertolker. Hij vertolkte zijn eigen teksten en zijn eigen melodieën. Maar op de manier waarop hij dat deed, was as naar voren in het Limburgs. Het eerste applaus wat je krijgt is van de artiest dat hij het mooi vindt. Dat we met zijn liedje zo gewaardeerd hebben om er zo'n leuk arrangement van te maken. En dat heb ik ook nagestreefd. Dat was ook mijn eerste honorarium, was altijd het applaus van de artiest. Het is gedaan, het is gedaan, de studio moet sluiten gaan. Wat een leid, och wat een leid, het is weer gedaan. Wij hebben daar vaker over gepraat, 's avonds als alles rustig was, of 's morgens aan het ontbijt. Daar hadden we het daarover. En als een manuel kwam, hadden we het er ook over als het nodig was. Toch? Ja. Vaak. En nu Veel. is dan eindelijk de knoop doorgehakt, kun je zeggen. Ja. Ja. Was het een pijnlijk besluit? Ja. Heeft heel veel moeite gekost. Kijk, het was niet de muziek waar wij allebei van gedroomd hebben. Moet ik eerlijk zeggen. Carnavalsmuziek is zo'n klein beetje de allerlichtste muziek die je kunt voorstellen. Maar we hebben er altijd met veel respect naar de componisten toe en met veel plezier gedaan. En ook voor de mensen die kwamen, dat ze dus in een bedje kwamen te liggen, in een muzikaal bedje, dat ze zeiden, ja, lekker. En dat hebben we vaak genoten. Kijk, de mensen die worden geregistreerd voor het leven als het ware op een plaatje. De manier waarop ze zingen of hun prestatie brengen. En ja, dan schoten we wel eens uit de slof. Maar dat deden we voor degene die midden in het centerpiece van het plaatje is. Dat is ook zo. Ja? Ik zeg, en nu gaan we het nog een keertje zingen zodat de kleinkinderen ook nog trots zijn op opa. Die waren nog niet eens getrouwd. Hadden nog niet de verkering. En ook daarvoor stond je dan ook om 4 uur 's morgens op om dan toch 2 uurtjes te werken met die heerlijke software die we tegenwoordig hebben. Om dan nog net dat beetje extra eraan te geven dat iemand gewoon voor altijd gewoon zo erop staat. Leefste vriend, beste vriend, toe Suus aan alles benend. Och, wie sind, je mich wie sind, dat ik het vind. Och, wie zie, zal ik het missen keer op keer. Houd mich vast, morgen zuste mich niet meer. Het is gedaan, we moeten nu naar huis toe gaan. Wat een leid, het is weer gedaan. De leid, het is de leid, de studio is gedaan.